Er zijn op dit stuit nog 24 bewoners in de Spieker internaat. Meer plak is er net, want de boppenverdieping is net brandveilig. Eigenaar Kwadrant had het plan om het gebouw te slopen, maar daarna wil het Ouderijnhoes net kwijt. En is blij bij het plan van Simmy de Vries-Visser. Superleuk, geweldig mooi plan. Dat is echt de toekomst, zo zou het moeten zijn. Hoezo? Nou, ze heeft dus echt het idee hoe je een kleinschalige opvang zou moeten verwezenlijken. Echt superleuk, heel idealistisch, maar prima. Net maar voor de topmanagers, maar gewoon de zorg om daar te leven. En Ja. dat geldt dat maar daarheen en net naar die top. Het plan wat zij nog vragen had is in uw zeggen is dat haalbaar, ja. Anne Talsma is vrijwilliger in het Ouderijnhoes. Hij helpt de ouderen met activiteiten. Hij vindt het belangrijk dat de Spieker hier bloot. Ja, maar ik hoop later er misschien ook nog eens in te komen, maar dat is afwachten. Waarom hoop je dat? Nou, de Spieker bestaat al zo lang. En het is een goed ding dat hij voor het dorp bewaren blijft. Ja, daar maken we alles aan wat we maar doen kunnen. Het hing er nou nog van af als het financieel helder is en als de zwaargroep het verkeerpje wil. Nou ja, dat de kwadrantgroep de boel verkoopt. Ja, dus in principe hebben we ook contact gewoon, met de gemeente en die zullen die zullen zo bemiddelen in kwadrantgroep en eventueel de zorgverzekeraar zullen er misschien ook nog bij. Dat we daar man maar dan dat we eruit kunnen bekennen.